Well, hallo, we zijn hier waren bij Rancho Buena Vista, ja, een stuk lang Manitoba. Ik ga hier groot schabelen aan de go. Ik wil jullie zeggen waar ik de schabelen krijg. Ik weet er zijn 100 soorten, maar ik had een zeer fijn recept van mijn Schwäche. Hier heb ik 4 cups schabelen, über Nacht de aanschwalen. En dan de nächste dag de 2 Stunden met een dampgroepen dampen. En dan merk je dat op. En dan, zolang wanneer je dan dit laten dampen, dan doe je 2 sippelen met entweder Schweinsmalt of baconvat, Sparkvat, die bruinbroden. Ik heb er 2 sippelen. Dan heb ik er nog een stuk 4 of 5 zo'n chili de arbol. Dat zijn zo'n kleine rode chili, peperschoten, die zijn een beetje heet. Je kan je dan een beetje wenjen wat je wil. En dan doe ik daar about 2 lepel wat ik naar een heinapulver maak. Door een Maggi, dat is eigenlijk wat er naam Knorr, Knorr. Heinapulver 2 lepel vol maak. En dan doe ik dat nog eenmaal 1 Stunde dampen. En dan zijn de schabelen eruit. En dan, het nächste video wil ik dan merken. Wo ik dan refried beans wil maken. Dat wat Morris zijn. Dat is van jou fiber moorts en 13. En dan Morris. Dan wil we refried beans maken. Ja, zo dan. Ik weet de meeste van jullie weten wat schabelen te kijken. Ik heb deze nu 2 Stunden gedampt. Met een dampgroepen. Maar einer kan ook plus aan een gewone groepen. Maar ja, die zijn het zomaar zeer fijn. Maar nu wil ik nog de sippelen maken en de peperschoten. En dat heinapulver, wat we naar heinapulver, dat is een beetje zo'n chicken bouillon. En dan wordt er al niet veel zout veel. Dat is er nur saltig. Dan ga je dat smaken en wat moet zijn, dan doe je er een beetje zout maken. Ja, laat het smaken.